Bij vastzitter Harm de Wacht is niet van die spanning te vernemen. Lieke Zoors is er al petit op de club om naar de jeugd en de oren seniorenteam te zien. Waar is de bal uit? Nou, spanning vind ik nog net zozeer. Alleen nog, het is wel interessant om zo'n wedstrijd weer mee te maken. Ja. Dus ik vind het wel mooi om uw krachten te meten. Zien een vereniging die denk ik weer ambities had om weer om te keren in de topklasse. Dus ik wil wel eens weten hoe we daar bestaan. En de familie De Wacht speelt een prominente rol binnen ONS. Net alleen nog is hij het vastzitter. Bij de Swan speel hij in het eerste bij de Snitsers. Een paar uren na Heid zet oudste zoon Leo De Wacht aan naar het Zuidersportpark. Heid is dan al in de bestuurskamer dwanen maar de tardienings van de topper. Ik ga thuis Jan hier altijd heen en dan hebben we altijd een noffelijke jong. Dat word ik wel eens let. Maar dat hindert niks. Maar ik vraag je nooit naar de opstelling. Dat kan dus trainers ik beamen, denk ik. En ik vraag de jongens ik net. Ik wil me daar echt 4 van schieten. En dan kan je het lang volhouden, denk ik. Want anders dan krijg je belangenverstrengeling. En dat wil ik absoluut net. Bij de Swan De Wacht steen Joet op het veld. En al is het onwis dat Chris vanwege een knippelblessure wil beginnen kan. Onder de viering van broer Leo beginnen de Snitsers scherp aan de wedstrijd. Hier de facet van de rechterkant. Duel, Rozenburg, die kopt hem terug naar Chris De Wacht. En die zit hem in de hand van keeper Venema. Wat een mogelijkheid voor de Snitsers. En de 1-0 die volgt dan toch al vrij gauw in de zonde minuut. Is het hier Arnold Hedder die vrijkomt van de keeper. En hij zet de Snitsers op een vastsprong. In de belangrijke wedstrijd, de topper tussen ONS en CSV Apeldoorn. De paas van De Wacht op Goedhart. Hier Jurien Bos. Mooi in het waadje. Dan de vastzet van diezelfde Goedhart. Dan kunt hij González kind er krek net bij komen. Hij kopt oer. Maar ONS is de betere ploeg. En zet in de eerste helft. Ik trog ze volle fot dien werkmaatje. Hier Leo De Wacht. Speelt een goede wedstrijd. Had de controle en zet de meesten te plak. En broer Chris De Wacht die had het dreig in de wedstrijd. Hij had last van zijn blessure. Paasers komen net geen onder loon en de shot er net zo fit uit. En dan komt zijn kans. Jurien Bos, de spits van ONS, krijgt hier een tik. En dus een vrije trap. Dat is een specialiteit van de topscorer van ONS. Opvallend. Controlerende, verdedigende middenvelder. Samen nemen Chris De Wacht. Die hier een vrije trap krijgt. En die gaat er wel heel vrij in. In de kruising het doelpunt van Chris De Wacht. Hier in de winkelhaakhaast. En dus de 12 vastsprong voor ONS. Ik hoor van dat we scoren. Dat is attractief. En ik bewijs mij als heid zijn dat je zo'n scoort. Maar als de ONS een oorenspeelder scoort, dat maakt mij niks uit. Nee, de 2-0 liet ONS het initiatief onder de Gelderlanders. Bram Holtman komt op en zet voor op Modou Niang. En die scoort hier de 2-1. Dus is er wat spanning waarom in de wedstrijd. En dan is het Skoft. En Vaart denkt dat alle De Wacht. Skofta die had het goed mis. Mem Sietske bekroort het haar om de koffie, cake en de zoekenballen in de bestuurskamer. Ik begin altijd 4 minuten van tevoren ben ik hier weer, want ja, dan mag het weer kleersteen hier al. Hè. Dus soms is het wel heel lastig hè, om hier te wijzen op die. Maar Jannie, mijn collega, die houdt net van voetbal, dus die bloedt hier altijd. Dus dat is wel noffelijk. Dan weet ik in ieder geval dat er hier is. Na de zoekenballen en koffie rent Sietske gauw naar het veld om haar Swan te zien. Chris is dan op wisselen. Hij had te volle les van zijn blessure. Zuster Corina snapt al waarom aan Chris eruit mat. Ja, maar ik denk dat het heel verstandig is. Die knibbel daar rent hij al zo lang mee. En hij doet altijd zijn uiterste best om erbij te wezen. Hij doet er alles voor. Maar dan denk ik, ja, op een gegeven moment was het net forceren. Dus, maar ja, het is wel leuker dat ze beiden in het veld staan natuurlijk. Dat is wel weer. Chris De Wacht, de topscorer is uit het veld en Jeffrey van der Meer van hem in de plak. De Snitsers witte Liekwols ex zonder Chris wil te scoren. Arnold Hedder jouwt de vastzet en zet voor een Bos. De scrimmage en daar profiteert Martijn Rozenburg van. Een geweldige streep, een geweldige knal. En dus winnen de ONS'ers met trein van Apeldoorn. Met dank onder oren aan een van de Grutteman onder de kant van ONS. En dit is een geweldige knal van Martijn Rozenburg. ONS Nits, Apeldoorn, trein in. Klasse. Godverdomme. Gewoon winnen die wenden hier. Klasse.